Zo, als de arm lang stond kunnen jullie op de stip gaan staan. We gaan oefenen. 5, 4, Hij gaat het vrij langzaam om te beginnen. We gaan oefenen. Ja, goed zo. Wie gaat winnen? Wie wordt vrijwilliger van de sweeper? Springen. Nummer 6 achter de stip, nummer 5 opletten. Achter de stip gaan staan. Nummer 5 opletten. Komt ie. Let's rage. Nummer 1 achter de stip, nummer 7 opletten. Vrijwilligers van Impuls. En we gaan sneller. Dit is een goed oefenrondje. Jammer nummer 4. En we gaan sneller. Oh, jammer nummer 7. Zijn je nog een oefenen? Nummer 4 achter de stip, nummer 3 opletten. Nummer 2 achter de stip, niet aan de arm duwen. Nummer 7 opletten. Nog 2 oefenrondjes en dan gaan we voor de echt. Wie gaat dadelijk winnen? Niet aan de arm gooien. Ja, komt die nummer 6. Wat springen. Let op nummer 3. Nummer 2 achter de stip, nummer 1 opletten. Nummer 1 opletten, komt ie. Ja. Laatste 2 ronden oefenen. 1 ronde. Ja, en we gaan voor de echt. Achter de stip plaatsnemen. 5, 4, Komt ie. 2, 0. Ja, komt ie. Wie gaat er winnen? Wie van de vrijwilligers gaat de sweepers forceren? Jammer nummer 5. Nummer 4 achter de stip, nummer 3 opletten. En we gaan sneller. Oh. Jammer nummer 1. Nummer 7 opletten. En we gaan sneller. En we gaan nog sneller. We zitten op de helft. 30 km per uur. En we gaan wat sneller. 40 km per uur. Gaan we de 60 km halen? Oh, jammer nummer 6. Ja, we gaan sneller. Jammer nummer 7. We hebben nog 3 man. 2, 3 en 4. Wie gaat er winnen? Jammer nummer 2. Oh, nummer 3 en nummer 4. Wie gaat winnen? We gaan richting de 60 km per uur. Laatste kans. Dadelijk gaat de stroom eruit. Even wachten mannen. Wie gaat er winnen? We zijn bijna op de 60 km per uur. Hij gaat steeds sneller.
Brengen. Topsnelheid. Topsnelheid, ja. No. Goed zo. Ja, dat is goed. Ja.